zou zelf thuis moeten zijn. Wat in godsnaam doe jij hier alleen? Waar kom je vandaan? Van hier een beetje verder beneden. Ah, uit het voorgeborgde van het paard angst aanjagende drongen, duisternis. Het spijt me. Verontschuldig je niet. Doe geen moeite. Trollen verontschuldigen zich nooit. Waarom kijkt u zo naar mij? Is er. Vindt u dat knap, hè? Nee, sir. Goeie God! Je bent wel oprecht. Je mag er dan wel uitzien als een non. Rustig, ernstig en eenvoudig. Maar als ik u iets vraag, krijg ik onmiddellijk mijn mond vol. Het spijt me, sir. Ik was misschien te vrijpostig. Ik had beter geantwoord dat smaken verschillen. Of dat schoonheid niet echt belangrijk is. Of nog van dat soort dingen. Het was niet mijn bedoeling om u te kwetsen. Dat was verkeerd van u. Waar u ook de volledige verantwoordelijkheid voor vraagt. Ik was haar ridder, haar liefdesdichter. En als een dwaas viel ik voor ieder woord. Ik had de wereld in mijn macht. Ik voel mijn macht aan. Toen ze me voor een ander liet, had mijn hart twee man. Als kind zo eindelijk, zei ze. Wat mijn hart verpijnde, zei ze. Hou me in gedachten. Ooit zal de pijn verzachten en toch. Als ik het nooit had lief gehad, was ik misschien zo goed als jij. Veel te veel, mijn leven leidt een ideaal bestaan. De duisternis omzingelt mij, ze haalt tijd nu ik ze haal me bij. Ik kan de macht erin, niet te langer aan. Je toekomst, Marie.